FC Den Bosch TV wordt mede mogelijk gemaakt door Macron Sports, Van Wanrooy Bouw en Ontwikkeling en Scoremaster. Speel mee en win ballen voor je club. Donderdagavond 2 maart vond er een drukbezochte oude bijeenkomst plaats in het stadion van FC Den Bosch. Een oude bijeenkomst voor de spelers van de jeugdopleiding van FC Den Bosch. Met als belangrijkste boodschap dat de opleiding van FC Den Bosch in zijn volledigheid terugkeert. FC Den Bosch TV was erbij en maakte de volgende impressie. Wat gebeurt er eigenlijk allemaal bij Brabant United? Ik denk, als ik naar de afgelopen tijd kijk en de jaren daarvoor waar ik op een afstand naar FC Den Bosch gekeken heb, dan denk ik dat het hoog tijd wordt. Wat willen we nu naartoe? Waar gaan we naartoe met deze mooie club? Wat is FC Den Bosch? Ja, hoe gaan we nou verder? En weer vertrouwen naar de toekomst uitstralen. Ik ben ontzettend blij dat we daar vanavond een stevige verandering in gaan aanbrengen. Dus de naam Brabant United gaat om die reden vervallen. Omdat wij vinden dat het weer het blauw-witte trots van FC Den Bosch moet zijn. Er moet een jeugdopleiding komen bij FC Den Bosch waar we trots op zijn, op een eigen locatie, op een eigen plek. Maar als je kijkt naar de jeugdopleiding, dan misten wij eigenlijk een stukje herkenbaarheid, een stukje eigen identiteit. Is dat iets voor jou, William? Wil jij op jouw leeftijd continuïteit gaan bieden, duurzaamheid in een opleiding neerzetten bij FC Den Bosch? De reacties zijn enthousiast. De jeugdopleiding van FC Den Bosch keert terug. En FC Den Bosch gaat op zoek naar een nieuwe hoofdtrainer. William Vloed zal vanaf 1 juli de nieuwe manager voetbalzaken zijn.